Dini die had een goede maand lien, had ze 10.000 kilogram vet en eiwit jong in haar hele leven bij elkaar optelt. Hoe vaak komt dat voor? Nou, het is nog steeds wel bijzonder, zeg maar. Het is, het is denk ik, dit jaar zal het nou, 20 of zo wezen in heel het noorden van Nederland, denk ik, zo'n beetje. Jij komt vaak van 100.000 liter, dat een grens is of zo, Ja, hè? dat klopt. Die had zij al, nou een periode waarom, had ze die al overschrijd. Hoe oud is die? Die wordt 16 in november. Dat is een aardige leeftijd, hè? Ja, dat is een aardige kool. En had ze haar eigen nukken of dingen? Ja, absoluut. Het is net een makkelijke kool om te behandelen, zeg maar. Nou gaat het wat beter, want het is nou een oud beestje, dus ze liet haar nou een keer krijgen, maar toen ze jonger was, dan hingen we de lauwe net door de handen zitten. Nee, hè? Nee, absoluut niet. Dus ze wordt wat milder dan ze ouder wordt? Ja, want ze wordt wat trager, dus dan krijgt het hals dan al wat makkelijker om mijn kop, omdat ze zo hard net voortkomen kan. Maar voorheen dan hebben we meerdere maanden rond zitten rust al maken om het te krijgen, zeg maar. Wat is er nou aan de wang? Nou, ze houdt dus nou in de gaten. Ze had eerder ze rug overeind staan, dus ze viel haar net op haar gemak nou. Ze had nou trouw dat we over haar praten. Dus ze denkt nou van, ik moet je waaien. En ik denk dat ze nou naar de andere kant van de stal gaat. Je shot nou even een shot zo verder, nou is het al weer. Nou ja, ik denk dat ze, als het haar net naar zin is, dat ze hollen scoort. Ja, dat klopt. Ja. Als je nou met name bijvoorbeeld als het een halsrom was, dan kan ze echt de kop knap op een delbloed doen. En als ze ergens stiet en een praatje en er was wat van, dan stiet ze direct te scootje met de kop. Oh? Ja, dat is wel vreemd aan hem, maar dat heeft ze altijd eigenlijk al hand en dat doet ze nog steeds. Als ze trouw heeft dat we het roer hebben, dan begint ze al vaak al te nukken. Als een gebaar van afkeuring. Ja, dat wordt net geen Polonaise aan mijn lief. En met skeren, dat doen we bij haar net. Want dan slaat ze met de poorten en dan best in leven net wees daar. Nee, hè? Nee, absoluut niet. Dus geen geskeer onderkant? Nee, het is echt een koker van bloed van jou, daar is niks meer nodig, ik red mezelf. Dat is het holleskotje? Ja, dat is het holleskotje. Goeie. Oeh, goeie. Goeiedag. Goeiedag. Wat ben je aan, man? Mijn auto aan het wasje. Knap erop of... Nou, dat dacht ik wel, ja. Ja, je maakt er wat mooi op staan, ja. Ja, vind je dat wichtig? Ja, dat vind ik heel belangrijk. Hoezo? Nou ja, ik maak wel blazen de dikdeel, hè? Wat blitst de dikdeel? Een radio loert om, een beetje stoer zien. Nou, zei het, ja. Zet een briltje op. Dan ken ik gauw. Nou, zo maakt het al een beetje. Oh, oké. Kent ze? Ja. Zelfde kleur als de auto. Nou, precies. Helemaal in stijl. Zelfde shirtje er wat bij. Dat dacht niet hem, dus kwantjes. Als ik erop aanpast. Als wil ik er even een stukje in te rijden, dan wil ik hem in droog rijden. Rijd die dan ik hut? Nou, dat maakt hij is net, hè? Ja, dus. Nee, dat ken je net in de bjorn. Dan weet ik hoe die praat, hè? Iedereen kent niet maar zo'n auto. Dat is het nadeel dan weer, hè? Ja. Zo'n blitsbak, hè. Ja hoor, ik heb maar wel een licht kratje hebben.
centurion. Door. En dan komt... Dan komt André. En dan komt Tammo. Zit je hem hard dan ik in de bouw of zo? Dat je hem al jaren in de bouw... Ja, die zit met dit met de voet. Die gaan gewoon niet mee. Ja. En omkeer, maar dan mam naar Assen dan, die zijn we. Dat is wel een leuke verschijning, ja. Je hebt hele familie... Alleen de vrouw net, hè, die boven net mee. Dan kan je vrij uur praten, hè, met die mee. Maar als je hem zegt volle gear weer een keer, krijg je hem dan op blasting nog net van elkaar. Och jongens, samen. Nee, dat volgt je nog, daar jong. Ja, jongen, we halen dit wel een mijn, maar we kennen daar een mijn maar vinden. Ach, ja, oorlog is wel een woord, maar voor het algemeen. Dan wist ik wat zo'n maar haast. Ja. Ja. Dus, en die hoeft er maar de oorste gehoorzaam buiten. Is dat zo? Ja, weet. En gebeurt dat ik? Ja, zeker. Oh, joh. Wat zijn we aan? Die doet het maar links, hoe is dat? Zou ik net daar? Van Jem hier binnen. Zo sta ik in maar links. Maar is hij dan linkshandige van Jim? ja, De beide dat is oorsten nog bij een. links. De beide oren bij links en de beide jongen bij rechts. Oh. Ja. Dat is fantastisch. Dus we zijn van figurenwerk en dat doe je wat rook in, maar maar dan roepen dat die beide man. Het kan nooit goed gaan, hoor maar links. Nee. Die maakt je op, dan vraag je plaat. In de gloria. Kom maar. Dus je hebt nou even rust? Of je hebt niks? In de gloria. Oh, wat een niks. Jongen, in de gloria wil er even, jongen. En de Gloria? Ja. Nee, dat is net iets wat de piep past. Lang zal die leven. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Nou, dat weer het. Hoera! Hoera! Dat ken ik in Suriname. Ja, Suriname kunnen we mee, ja. Salukoboro noske, salukoboro noske, salukoboro, salukoboro.